Goeien en welkom bij Boppenslag Café. En hoe kan het ik hoor dat stiet vol slime in het teken van Snits der deze week Ajax en AZ op bezoek komen. Om tafel Harm de Wacht en Jan Flap van ONS en Johan Grote en Kevin Huytema van Snits Wietswat. Snits, dat is de Wetterpatte, dat is de Snitswieke, dat is Monique Sluiter. Maar deze week is Snits vooral het voetbalcentrum van Friesland. Want Waasje krijgt ONS, de regerend landskampioen Ajax, op visite. ONS-voorzitter Harm de Wacht, wie al een bekende Snitser, maar is deze dagen heel dol populair. Ik had ontzettend veel vrienden kringen die ik net kende, maar die nou plotseling vriend van mij binnen. Elke nien wil erbij wezen en met 7400 taskogers is het Zuidersportpark stief uitverkocht. Dagenlang bindt 10 vrijwilligers al dwamden bij het bouwen van deze nieuwe voetbaltempel. Frank de Boer kan al nachten net sliepen van de acties van Curtie González. En Christian Eriksen krijgt het zwit op de holle als hij tinkt on Leo de Wacht. En dan is er ook nog Sandor van der Heijden. Nee wij zitten er net doorheen. Wij noteren alvast een ien op het Toto-formulier. Borman Snits Wietswat treft een dooi letter het AZ van Gert-Jan Verbeek. Snits Wietswat waard verliezen seizoen kampioen en is nou de jinnige Frieske topklasser. Na overwinnings in de beker op Jodan Boys en Noordwijk is AZ het volgende slachtoffer. Want Snits lid neer onder tafeloer. Trainer Johan Grote had op spionagewest om de Alkmaarders in actie te zien. En zelfs koningin Beatrix is benaderen om de oudraap te dwan. De hofdame heeft al gesproken en ze zei we nemen het in overweging. In Snits is uit van een overwinning, want ook daar weten ze de beker, dat is nog altijd de kortste route naar Europees voetbal. Ja, zij is het, Johan Grote, de kortste weg. Dat klopt. Ja, het zal wel eens een hele lange waai worden kennen, denk ik. In dit geval wel, ja. Maar ik zou op Sneuptocht West? Nou ja, ik heb, in ieder geval ben ik even naar Vitesse tegen AZ geweest. Oké, kom met balletroute praten. Okay. En hoeveel vrienden ben erbij kwamen de wacht? Ja, ik zou dat weten. Maar die eerste dik, dat koest ik net hoor, want dat waren al je vrienden. Dus ik nam altijd maar een sluiproute. Dus, oh ja, is dat zo? Ja. Maar wat gebeurt er dan in zo'n weekend? Nou, er gebeurt een hele protte vanzelf. Mensen die vregen om kaarten. Nou ja, dat is ecologisch, zullen er al bij wezen, maar wij hier net in vrije verkoop. Dus dat moest al hier op een gedoseerde manier. Ja, wat is de meest aparte manier of figuur waarvan je denkt van Nou, de meest aparte figuur weer die 8000 kaarten vregen. Oh. Dus daar kreeg ik een sms van. Dus, die wil alle 8000 kaarten hadden. Dus, oh, waar wie dat? Nou, dat zal ik maar net zeggen, maar nou, die zou daar een handels van mij zitten, denk ik. Oké. Maar daar gaan we dus netjes zijn, dat is ook logisch. Ja. Wat komt er al hier op je af als clubs op het moment dat die lotting er is? Nou ja, 27 september zal ik is een dag dat ik nooit weer 40 zal. En dat wie 24 september wie in Excelsior, toen wij het wonnen. Toen ben ik blesseerd rekken. Oh. Ik ga dus gekke dingen doen. Dus ik ga een sprintje lutsen wat ik zelf niet eens weet, maar er zijn mensen die hadden het zien. Toen had ik mijn koet verrekt. Dus ik ga de laatste 4 weken alleen nog maar bij ONS, Bozo West en bij de fysiotherapeut. Want ik kon net trainen. En toch moest je van alles organiseren? Ik moest wel van alles organiseren. Ja. Dus, en dat weer na 27 september weer dat heel hectisch. Ja. Ja. En Jan, hoe is dat voor een trainer op het moment dat je van nou, Ajax komt? Slikken. Slikken? Ja. Nee, we zaten in de kantine met z'n allen en met z'n allen de loting zien. En we zaten toevallig toen ook naast elkaar. En ik weet wel dat het toen redelijk een vreugdedansje was op dat moment. En dat is uniek. Dat is gewoon uniek. Ja, maar ja, ik wil van het verhaal is ik oer. Daarna toch? Want? Ja, ik bedoel, we kunnen de tribunes laten staan. Ik heb gehoord dat ze hebben geïnformeerd voor de volgende ronde dat de tribunes mogen blijven staan. Oké, nou, dan geven we dat van die mogelijkheden die zijn er al. Ja. Maar goed, er zit wel van alles door je heen natuurlijk op zo'n moment. Het is natuurlijk een droomtegenstander. Het is Ajax of Feyenoord en dan thuis treffen. Ja, dat is het mooiste wat je kan treffen. Ja. Ajax, of AZ is geen Ajax, maar ik een hele grote club. Hoe ging het met Johan Grote toen AZ uit de koker kwam?
Ja, nou ja, ik was bij Leeuwarden Zwaluw in de kantine en ik denk, ik volgde rechtstreeks. Maar toen kreeg ik in één keer een WhatsApp van mijn dochter. Pap, die hebben AZ geloot. Ik zeg, wat? Goh, ik zeg, fantastisch. Want ik vind dat nog steeds een hele aansprekende club. Ja, met een hele goede trainer. No-nonsense trainer, dus, want ik ken Gert-Jan. En voor ons een hele goede tegenstander. Ja, het is, want Kevin, hoe is dat voor de spelers toen West? Nou ja, AZ, jeetje. Ja, het is mooi. Ik zat thuis op de bank te kijken. Dus, en dan doe je ook wel even een vreugdedansje als je AZ dan uit de koker ziet komen. En, ja, dat is toch een beloning en een toetje van, denk ik, van het kampioenschap van vorig jaar. Zo zien wij het in ieder geval. Omdat we 2 aansprekende tegenstanders ook hebben uitgeschakeld. Die zaterdag topklasse ook leuk meedoen. En dan is AZ toch wel het toetje. Ja. Maar ben je stiekem toch net een beetje jaloers op dat Ajax van ONS? Ja, jaloers. Ajax is mijn favoriete club in ieder geval. Dus, Het is niet te volgen via de Twitter. Nee, dat zie je niet. Nee, het is, maar AZ is ook hartstikke mooi. Daar zijn wij hartstikke blij mee als club, hoor. Zeker weten. En als spelersgroep ook. Is dat voor Dijk, zei Johan? Ja, nou ja, ik ben geen Ajax-fan, dus... nee. Dus ik ben, maar goed, qua impact. Ik ben een AZ-fan. Nee, maar qua impact van... Ik vind dat wij gewoon een fantastische tegenstander hebben getroffen. Kijk, en je komt in de derde ronde en als je gaat, dan maar tegen een aansprekende tegenstander. En dat je niet ergens naar Zeeland moet, ergens met koud weer. En nu heb je natuurlijk een fantastische ambiance. Ja, nou, hij heeft zo'n heel 1000 kaarten verkocht, toch? Hoeveel er binnen bij Snitswits wat verkocht eigenlijk? Nou, ik denk dat wij aanstaande donderdag gewoon vol zitten. Dat wij ook naar de 4,5 zijn. Ja, nou, maar dat gaat nu, hurry up. Ik zei het even omdat we juist hier ben ik een item, een reportage over Snitswits wat en ONS. Even, en hij zit hier, Rick, de voorzitter, maar we willen even zien wat hij juist er zei. Zo'n heel veel mensen ben er al bij ONS Ajax. En wat krijg je dan genoeg mensen hier binnen? Want 15 goenen. Nou, de mensen de crisis even in de aandacht houden. Dan zeggen wij van, hoeveel mensen zoeken er dan bij ons bij een minder aansprekende naam. Hoewel ik het een prachtclub vind, dat moet ik erbij zeggen. AZ, ik vind het een prachtclub hoor, echt waar. En dan komen je dan wel, rechts 6.000 zo'n heel 1000 mensen met een dure tribune delt zetten. En dan kom ik niet genoeg mensen. Wat dan? Nou, De Haan, daar zit je. Ik borst vooruit. Dat heb ik de hele titel aan. Maar het komt een beetje oerza van maar bij u zullen er... Nou nee, maar je moet er wel reëel blijven. En dat vind ik in dit geval echt heel belangrijk. Want nogmaals, als je die grootschalige investeringen doet, dat moet er ook alle jaren uitkomen. Ja. En, wij hebben ook wel steentribunes. Ja, maar net zulke tribunes als bij ONS. Je moet er wel... Maar je hebt er dus echt last van, dat zei Ajax op Waanzee al. Maar om even te corrigeren, dat weer €15. Ja, want die steeds wie de goen nog jaren krijgt. Maar het is nou, bij ons is het €10. En nou ja, goed, Ajax is natuurlijk een volle... Maar het komt een beetje zo van, nou ja... Nee, zo komt het beslist net hoor. Nee. Want ik ben hartstikke blij met AZ. Ja. Okay. Ik wier daar net in de kantine en ik heb geen rondje om het veld draven. Net zoals Harm. Nee, dat niet. Nee, dat heb ik net in. Maar desalniettemin, ik vond het prachtig dat wij AZ kregen. Zij is dat. En het komt gewoon vol, toch? Ik wist niet zoiets wat. Ja, ik heb vanmiddag ook nog weer een pak kaarten meegenomen. En ik hoor gewoon dat wij ook richting een 4,5 gaan. Ja. Ja, en daar is het stadion ook op. Gebaseerd. En als de trainer zelf weer kaartjes begint te verkepen via internet, hè? Kijk, maar daarom kan het ook. Kijk, want dan hoeven ze niet naar Sneek te rijden en de benzine is al duur. Ja, Johan Grote zutelt ze gewoon. En ik ga toch 3 keer in de week of 4 keer in de week die kant op. Ja, en dan melden ze gewoon in Kammingebeuren. Ja. Dat is de kortste route om kaarten te halen in Leeuwarden. Ja. Dus de grootste leverancier is Johan Grote, de trainer? Nee, dat is gewoon in Sneek gebeurd. Okay. Ja, hoor. Ja. Hoe is het met het programmaboekje trouwens? Nou, dat is voor mij uniek, want we hebben hem net vers van de pers. En ik dacht dat de voorzitter, hij is wel helaas gekreukt, die heeft hem net meegenomen. En die is, het is een fantastisch item geworden. Hij is 32 pagina's geworden. En hij is hem zelf druk, toch? Ik heb hem zelf gemaakt, ja. Dat klopt inderdaad. Dat is inderdaad. En
Ja, dat is toch wel... het is natuurlijk mooi als het zo is. En ja, als je gewoon ziet een aantal vrijwilligers wat die eraan aan kopieën hebben aangeleverd. Ja. We wilden hem op 16 pagina's houden, maar het is gewoon een naslagwerk geworden. En dat is echt... is gewoon leuk. Ja. Dat is echt, als ik nou heb, hint krek even oer Snits, Wietswat en ONS. Hien je hem net hier in de geerwerking, zie ik in qua kaartverkeer bijvoorbeeld. En toen zei ze van, nou jongens, het wordt een Snitser weekend. We doen een paspartout. Nou, we hadden er wel op raad. Toen de lotting de trouwde, toen is er terug de burgemeester van Zuidwest-Friesland aanvregen dat de wedstrijd net op dezelfde dijk kwam. En toen is letterlijk wel weer een geerwerking geweest, maar we dat net op dezelfde dijk waren, bijvoorbeeld in Heerenveen. Er is een aanvraag geweest bij de KNVB en die had toen zijn van, je mag dus aanvregen om op verschillende dagen te spelen. Mm-hmm. En toen had de KNVB dat verzoek net honoreerd. Het is op verschillende dagen belangrijk. Ja, maar dat houdt toch net in dat je zei ze kennen van... jongens, deze weekend moet je hem op Waanzee en Tongenzee in Snits wezen. Keep je voor die beide wedstrijden een kaart. Zie je de geerwerking? Ja, nou ja, dat hier wel kent. En maar dat wil je hem net. Nou, wij hier wel een beetje de troep in handen met Ajax. En dat is een afweging van, wat doe je dan? Ja. En is het dan toch concurrentie? Nou, wij als bestuur zijn daar een beslissing in nam. En toen zijn we van, nou, wij vinden het beter om onze eigen koers daarin te vatten. Ja, Hinium dat wel graag won? Of ja, nou ja, ik vind dat aan de bestuursleden. Dat is niet aan mij. Het was heel mooi geweest om te zeggen vanuit een paspartout. Ja. Ja, dan ziet het publiek 2 mooie wedstrijden achter elkaar. 2 topploegen. Snake en... ONS en daarnaast Ajax en AZ. Dus, nee, maar dat had gewoon prima gekund. En ik denk dat de publieke belangstelling dan nog vele malen groter was. Maar ik vind dat is ook aan des bestuursleden. Ja, niet omdat het net onder de trainer. En niet aan ons en niet aan mij. Hoor. Nee. Net nog toch onder... trainer is een passant, hè? Ja, de trainer gaat toch wel weer weg. Hè? Ja, zo is dat. Nog toch door een Abel Enstra stadion? Daar hebben we zeker aan tocht. Daar ben eerst ik wel gesprek geweest. Het allereerste gesprek wat wij hadden is met Robert Veenstra van Heerenveen. En daar hebben wij Green Luchtring om daar te voetballen. Maar we hadden toch onze achterban raadplegen. En ja, het gevoel overheerste toch bij ONS Bozo Snake om thuis te spelen. En het was wel heel aanlokkelijk om naar Heerenveen te gaan qua belangstelling voor de kaart. Ja. Maar wij hadden toch meend om daar een goed feest binnen het ONS Bozo geheel voor te houden. Ja, zo is dat. Kevin, op waar komt ze staan eigenlijk? Nou is ja, dat al even uitzocht? Nou ja, als ze met de basis afkomen, dan denk ik dat het Roy Berends wordt. Zo? Ja. Nou. Gaat hij weer over de body? Ja, misschien wel. Wat nou? Nou, we hebben een aantal jaar geleden ook al eens een keer een wedstrijdje tegen Heerenveen gehad met een 100-jarig bestaan. En toen stond ik ook tegenover Roy Berends. Oké. En toen ging hij oer de boarding? Nou ja, bijna. Bijna? Ja. Oh, dus hij kent die nog wel? Ja, hij was me toen volgens mij al 3 of 4 keer voorbij geweest. Dus toen vond ik het wel klaar. Toen was het klaar. Ja. En nou rollboarding, dus dan gaat hij daar weer... Nee, maar Maar hoe bereid je je nou als speler daarop voor? Mentaal? Want het is natuurlijk wel het grote AZ. Nou ja, eigenlijk niet anders dan andere wedstrijden. Het is natuurlijk, het niveau is hoger. En de spelers zijn beter waar je tegenover staat. Maar qua voorbereiding en wedstrijd ga ik gewoon hetzelfde erheen. Ja. Ik kom gewoon op het fietsje donderdag en dan we doen de kleren aan en de schoenen aan. En dan gaan we weer. Net als op zondagmiddag. Ja. Roy Berends het banger te wezen. Nou, misschien wel. Ja. Nou, Johan, do heeft naar Vitesse AZ West. Ja. Nou, wat is de analyse? Hoe gaan we AZ aanpakken? Kijk, ik vind het altijd wel belangrijk hoe ze spelen. Of ze nou 4-3-3 met een punt naar voren spelen of met een punt naar achteren. Of dat ze met 2 spitsen spelen. En voor de rest, ja, hoe nemen ze hun spelervattingen? Dat vind ik essentieel. Want dat heb ik in de jaren bij Cambuur wel geleerd. Dat vind ik belangrijk. En voor de rest zeg ik van... wij hebben geen ploeg om in de kont te gaan hangen. Dat blijkt wel in de competitie. Ja. Hè? We worden vaak op een counter geslachtofferd. Dus ja, Kevin die staat ook meestal voorin, ook al is hij linksback. Maar dat is een beetje onze speelwijze. Maar probleem is, je kan net scoren. Nee, daarom. Maar, misschien dat nou de band brutsen wordt, AZ. Ik heb wel gezegd, ik hoop dat we er een heel goed gevoel aan overhouden. Want
Maar hoe had je ons aan wedstrijd een goed gevoel hoor? Nou ja, door niet met 15-0 af te gaan. Hè? Want afgelopen zaterdag vond ik al een ramp. Dat je in 8 minuten 3 goals omhoog krijgt. Ja, kijk, en zondag komt in ieder geval geen veteraan die nog het dichtst bij ons staat. Dus wat dat betreft is er heel veel commotie en natuurlijk ook, en dat leeft bij de spelers. En dat kan ik ook wel begrijpen allemaal. En dat je graag wil spelen en dat je dan dus geen rode kaart wil oplopen of blessure. Maar ja, zondag komt er weer aan. Dus wat dat betreft dan ben ik wel blij als het allemaal weer normaal is. Ja. Hoe heeft al Ajax geanalyseerd? Nou, ik mocht afgelopen woensdag inderdaad naar het stadion toe tegen Manchester City. Zo. Ja, het heeft wat voet in de aarde gehad. Het heeft wat voet in de aarde gehad. Manchester is geen ONS zelfs, hè? Nee, het was veel meer tegen. Maar nee, het is net wat Johan ook zegt. Je kijkt van hoe ze spelen en naar standaard situaties. En voor de rest, er zullen waarschijnlijk 7, 8, 9 andere jongens in het elftal staan. Dus je hoeft niet op een speler te analyseren. Nee. Maar ja, dan ga je er puur heen als supporter. En dat is natuurlijk hartstikke mooi mee te maken. Ja. Wie is het van harte welkom in de Ajax Arena? Ja, het heeft wat voeten in de aarde gehad. Want er is toch het gaat normaal gesproken vanuit het secretariaat zoiets. Ja, er is een afbericht over geweest van, omdat je als amateurvereniging doet in principe Ajax daar niet aan. Oh? Nee, alleen we hebben met de wedstrijd thuis tegen Harkemasse Boys hebben we een delegatie van Ajax ontvangen. Daar hebben we geen contact mee gekregen en die heb ik uiteindelijk gebeld. En die heeft uiteindelijk een tweetal kaarten en een parkeerkaart geregeld. Oh, dat is heel belangrijk, een parkeerkaart. Het parkeer in Amsterdam valt niet mee tegenwoordig. Nee, zeker net. En mag Frank de Boer nog even praten? Nee, want dat is toch een oude kameraad? Ik heb inderdaad een geschiedenis met hem, inderdaad. Dat is heel bijzonder inderdaad. Ja, dat is mooi. Spelen? Ja, ik heb... in het militaire elftal? Ik heb het Nederlands militaire elftal gespeeld. Ja. En daar zat Frank de Boer erbij, Arthur Newman en Robert Maaskant, die nu trainer van Groningen is. Ja. En, we hebben toen in 2 weken tijd hebben we thuis gespeeld tegen België. En we moesten die week erop uit naar Engeland. En de militaire dienst, dan word je ingekwartierd, heet het zo mooi. Ja. En, ik werd bij Frank of Frank bij mij, net hoe je het brengt. Frank werd bij jou op de kamer Het klinkt mooier als ik natuurlijk zeg, hij moest bij mij slaan. Ja. Maar dan kom je met z'n tweeën en toen werden ze net... de dagen voor zijn ze kampioen geworden. Nou, die is een hele Ajax-tas mee. En toen heeft ze nog een shirt gekregen. Ja. En dat hangt nog steeds op de overloop. Dus het wordt straks een prachtige ontmoeting tussen je beiden. Natuurlijk weet hij dat nog wel. Die heeft daarna zoveel triomfen beleefd. Maar Jan, het leeft echt in Amsterdam. Ja, dat weet ik. Zullen we weer naar ik geloof het gelijk. Ja, we hebben even vregen hoe het er leeft. Ryan Babel is vregen naar je ONS. Let vooral op de eerste vraag, want het is een collega van RTV Noord-Holland die de vraag stelt. Dan heb je Manchester City gehad, dan heb je Feyenoord gehad en dan heb je volgende week Ons Sneek. En dan heb ik? Ons Sneek heb je dan. Ja, dat wordt denk ik puur een mentale kwestie van onze kant. Ik weet natuurlijk wat er in de wedstrijd naartoe geschreven en gezegd gaat worden. Dat we gewoon met 2 vingers in de neus daar moeten winnen. En daar zijn we uiteindelijk ook wel aan een stand verplicht. Alleen we moeten toch wel de nodige concentratie opbrengen om uiteindelijk dat in een resultaat te brengen. En ik denk niet dat we het gewoon op 40% daar kunnen doen. Want voor hun is het natuurlijk denk ik ook de wedstrijd van het jaar. En hun zullen waarschijnlijk extra gemotiveerd zijn en waarschijnlijk ook bovenuit stijgen. En er zijn vaak genoeg wedstrijden geweest dat een bepaalde team gewoon... dat boven hun verwachtingen hebben gepresteerd en topploegen uit hebben geschakeld. Dus dat is wel belangrijk voor ons. Wel eens in Sneek geweest? Nee. Nou, hij zal het nooit weer vergeten, Snits, of wel? Ik heb in 2 zinnen 25 clichés gehoord. Dus wat dat betreft, dus, die zullen er maar inhouden. Ja, maar Sneek vergeet je niet weer. Nee, Snits vergeet je net. Onder andere. Dus, maar ze nemen het wel serieus, hè? Ja, nee, ze moeten het natuurlijk serieus nemen. Maar ik kan slim zeggen van we gaan er natuurlijk een beetje lacherig naartoe en alles. Dus, en ze weten heel goed dat er natuurlijk altijd verrassingen zijn. Ja. En, nou ja, we zien het wel. Ja, maar, Sander van der Heijden zei nevens mij in de eerste reactie... ben bang dat we in een rondootje komen. Ja, waar we 90 minuten in het midden mogen staan. Ja. Nou, dat idee dat leeft er inderdaad een beetje. Kom op. We gaan in ieder geval proberen een wedstrijd van te maken. Oké. We hebben bij AZ, een collega van Radio TV Noord-Holland naar AZ stuurt. En Devi Adam Maher. En we jaren even wat hij zei. En hij weet gewoon dat topklassers net de makkelijkste binnen.
Nee, klopt, maar dat is KNVB-beker. Alles is anders. En de Eredivisie is allemaal bijna op hetzelfde niveau. En topklassen kunnen altijd, omdat je misschien te makkelijk gaat denken over iets. En dat moet je niet doen. Ja, algemeen directeur Toon Gerbrands heeft bij die ploeg gespeeld. Wist je dat? Nee, dat wist ik niet. Ga je hem nog vragen wat voor ploeg het is misschien? Want ja, hij kan zeg maar inside information geven. Nee, daar gaan we niet aan vragen. Toon doet niet aan die dingen. Toon kan lekker daarboven blijven zitten. Toon Gerbrands. Ja, nou ja. Zij neemt het ik serieus. Ja, dat moeten wel. Ja, het leven voor hen echt, is ook, voor hen is de beker ook de kortste weg naar Europa misschien. Natuurlijk, omdat ze de hele competitie misschien ook niet. Ja. Nog met Toon Gerbrands contact houden? Nee. Bij Snits? Nee? Ik nog niet, nee. Nee? Maar ik denk dat we even in de voorbeschouwing samen even gaan zitten. Oh ja, dat is een hele goeie. Bij alle sponsors. Ja. We hebben een collega van Radio TV Noord-Holland hier, Stefan van der Pol. Leeft het eigenlijk daar? Nou, het zal hier natuurlijk meer leven. Maar ja, je hoort het, die spelers die nemen het wel bloedserieus. Dus Bloedserieus, hè? Ze zijn er wel zeker mee bezig, ja. Ja? En jullie? Ja. Nou ja, wij ook. Daarom ben ik hier natuurlijk ook om een reportage te maken. Ja, want wat ga je hiermee doen? Nou ja, kijken hoe het hier leeft. Dat is voor ons natuurlijk ook bijzonder dat onze twee Noord-Hollandse clubs, de beste clubs uit Noord-Holland, allebei naar Sneek moeten. Dat is natuurlijk bijzonder ook. Ja, waarschuw ze maar even, hè? Ja, ik zal ze zeker waarschuwen. Ja, nou, ze zullen ook wel gewaarschuwd zijn. Zeker Ajax. Ik bedoel, die hebben in het verleden wel laten zien dat ze het moeilijk hebben gehad tegen Noordwijk. Vorig jaar bijvoorbeeld nog. Een keer tegen Dordrecht. Dus ja, er valt misschien wel wat te halen. Er valt misschien wat te halen in Sneek, dankjewel. Heeft enig idee West in te lanen komst? In wat voor sfeer? Kevin? Nee, eigenlijk niet. Nee, geen idee. Het is weer heel wat anders. Een hele andere wedstrijd. Nog nooit gespeeld, zoiets. Alleen, ja, net wat ik zei, tegen Heerenveen oefenwedstrijdjes. Maar ja, nou staan er 4.500 mensen langs de lijn en er komt wat bij kijken. We zijn nu al vandaag en morgen weer de hele tijd met de media bezig. Dus dat is weer wat nieuws. Ja, dat doekt van alles op je man. Tegen Alcides waren er ook al 2200. Dus, dan is dit wel druk. Ja. Heeft je enig idee, Jan, hoe de jongens ermee omgaan zullen? Want ze moeten joen trainen, hè, in de arena. Ja, we hebben vanavond nog een zweepproef inderdaad. Dan is alle lichten gaan aan en dan mogen ze het stadion bekijken hoe het eruit ziet. En maar het leeft gigantisch. Ja? En we hebben, en is Sander een beetje weer op skik? Want die wie sneu net zo op skik. Ja, maar dat heeft kon iedereen gestolen worden, die wedstrijd tegen Ajax. Ik denk dat iedereen het nog heeft. Het heeft toch een klein dipje natuurlijk voor iedereen heeft het opgeleverd. Want we hadden natuurlijk een beetje rekening mee gehouden dat de periode zouden pakken. Dat is exact. En dan is het jammer en een teleurstelling als het niet lukt. Ja, nou hebben we Friese clubs van Harkema's Boys, weten we nog, hè? Stunten en Jouweren, 2002. Het slagen kreeg net in Greens, daarvoor wordt ze in Vitesse. Maar ik wil je, Kevin, kijk hoe het ging. Kuurman, mooi Elschot voor hem en dat is goed! Hij zit erin! Jawel! Johnny de Jonge! Die veegt die bal onverzoenlijk goed in de goal! Een mooie paas van Albert Haarstraal. Dikke Schuurman. Oh, een beukenkamp binnen. Oh, van het boven. Johnny de Jong. Ja! Het is 2-0. Ja, zo kan het gaan, Kevin. Ja, ik zie het, ja. Ja, dat moeten wij maar misschien gaan nadoen. Ja. Heb je een idee dat als dat gebeurt, dat al die mensen eromheen, dat je oors beginnen te voetballen? Kun je boven jezelf uitstijgen op zo'n moment? Nou ja, ik denk het wel. Ja. Ik denk dat je wel gemotiveerd raakt van zoveel mensen langs de lijn. Het lijkt mij... Nou ja, ik zelf in ieder geval wel. Ik weet niet hoe de andere jongens. Maar het lijkt me wel dat je, als je zoveel aandacht eromheen zit en zoveel publiek, waar jij ook nog op je eigen sportpark, dat is het mooiste natuurlijk. Ja. En dan, ik denk dat je wel boven jezelf uit kan stijgen. Ja. Ik heb één tip voor jou. Die laten we nou nog even gauw zien, want we zijn hartstikke aan een. Als dit nou dorst. Ja. Ja? Ja, dat is weer een heel aardig doelpunt, toch? Zeker. Dus Kevin, het verrichting verandert, toch? Als dit nou tongens die gewoon gebeurt met hij. Ja. Nou, en dat was vrij keer. Ik zal het proberen, ja. Dat zal mooi wezen. Het is weer een mooi moment, ja. Ik hoop het. Okay. Ik wil voorspelling, time besluit. Wat wordt het? ONS Ajax. Ja, verlies. Ja. Dik verlies? Klein verlies? Nee, klein verlies. Klein verlies. Ja, voor Ajax.
Voor Ajax. Ja. ONS Bozo Sneek verliest met 8-12 van Ajax. Oké, en wat door zij? Ik denk dat het bij Sneek met Zwart, Bozo, Sneeks en AZ 1-4 wordt. Oké, Johan, wat door zij? Ja, wij hebben het gisteren al over gehad. Ze verliezen met 1-4. Oké, en je hem zelf trouwens? 1-5 heb ik gezegd. En ook, Kevin? Oh. Ik denk dat ONS, ja, die maken wel. Ik denk dat die 2 doelpuntjes maken. Dat wordt 5-2 voor Ajax. Guthrie, hè? Ja, Guthrie, ja, inderdaad. Ja. Oké, nou, ik ken net nog steeds als je hem een heel soort succes daar wens je. Moon en Tongens die en dat er ik een heel soort publiek op haar komen mee. Dit weer het Poppeslagcafé is voorbij. Na je weekend dan ben we er vanzelfs weer met oordegasten. En dan ik gewoon weer op Tongens die en man die weer een reguliere Poppeslag. Bij onderoren omdenken voor de wereldloop op Skilgen. Een heel mooi om te wensen. Doeg!